Een uitslaande brand heeft in de nacht van dinsdag op woensdag een groot deel van het monumentale pand Het Hoompje aan de Sint-Annastraat in Sluis verwoest. Het voormalig klooster en tehuis voor kinderen met een verstandelijke beperking werd gecontroleerd uitgebrand. Een trieste situatie, zoals wethouder Chris Simons het noemt. Ja, het afbranden is natuurlijk van een rijksmonument is, heel slecht, dus dat vinden wij treurig. Maar onze grootste zorg was de veiligheid en ook de omgeving met heel veel bomen. Dat het vuur niet oversloeg naar de bomen met deze droogte. Inmiddels is het nablussen in volle gang en zijn er hier en daar nog steeds kleine brandhaarden. Omdat het pand een rijksmonument is, moesten er experts langskomen om te kijken wat er met het pand gaat gebeuren. Wat er nu gaande is of behoud van het pand of niet. En dat moet door deskundigen bepaald worden en dan wordt er actie ondernomen. Eind 2024 kwam het Hoompje ook al onder de aandacht. Toen vanwege de staat van het pand en de discussie of het nog wel de titel van Rijksmonument moest behouden. Sindsdien is er weinig gebeurd en dat heeft een duidelijke reden. Nou, daar is zeg maar ook overleg geweest hoe we daarmee om moeten gaan. Alleen ja, dat heeft in belangrijke mate toch ook te maken met de bereidwilligheid van de eigenaar. En er is wel gesproken met de eigenaar van het pand dan? Daar proberen we altijd contact mee te hebben, maar dat loopt niet altijd zeg maar, als een leierrietje. Het liefst ziet de gemeente Sluis dat het hele pand een opknapbeurt krijgt. Maar of dat nu nog mogelijk is, is niet duidelijk. Ook hoe de brand is aangestoken, blijft voorlopig gissen.